salutos. Ken je die mensen, zeg maar, die zelf fok op dingen doen, maar ze zien dus alleen maar die dingen, zeg maar, die jij in hun ogen fok op doet. Als ze niet dingen die zij fok op doen. Bijvoorbeeld, stel je voor, weet ik veel, stel je voor je, geef een voorbeeld, stel je voor je rookt cannabis. Gewoon pure biologische cannabis, wat je gewoon van een dokter kan krijgen. En stel je voor je zou dat doen, zeg maar, om te mediteren, wat dan ook. Dan zijn er mensen die dan zeggen van, hé, wat jij doet is slecht, omdat ze dat vroeger geleerd hebben. Maar zij roken zelf gewoon een pakje, misschien een half pakje per dag sigaretten. Terwijl over een tijdje is dat gewoon illegaal. Tenminste illegaal. Dat mag gewoon niet meer. Begrijp je? Ik moet je voorstellen, vroeger mocht je gewoon roken in de treinen en zo, in bioscopen en zo, mocht je gewoon roken. Zelfs in het ziekenhuis, je mocht gewoon roken daar, begrijp je? Je mocht vroeger gewoon dat roken gewoon. Snap je? En ook in de horeca of wat ook. En nu mag het niet meer. Want ze zien gewoon, luister dan, dit levert ons niet meer zoveel geld op. Weet je, vroeger levert het ons heel veel geld op, die sigaretten. Maar ja, nu niet meer. Moet je voorstellen, ze zien natuurlijk ook van ja, door roken wereldwijd gaan, dat kost nu gewoon heel veel geld. Hè. Dat kost de regering heel veel geld. Begrijp je? Dan moet je voorstellen dat zij gewoon een plan hebben gemaakt van, weet je wat, we gaan het duurder maken. We gaan die sigaretten duurder maken. En mensen roken gewoon nog steeds. Op een gegeven moment zeggen ze, weet je wat we gaan doen? We gaan gewoon van die plaatjes erop zetten van roken veroorzaakt dit en dat met foto's. Mensen roken gewoon nog steeds. Nee, we gaan gewoon aan de zijkant zetten van mensen roken gewoon nog steeds. Weet je, we gaan die tabak, we gaan het wegzetten gewoon, dat mensen het niet kunnen zien. Mensen roken gewoon nog steeds. Weet je wat, we gaan overal waar ze gewoon normaal roken, hoor ik gaan weg, dat mag niet meer. Mensen roken gewoon nog steeds. En dan zijn die mensen, dat zijn dezelfde mensen die dan tegen jou gaan zeggen van, als jij cannabis rookt, dat is fout. Terwijl in Amerika, in sommige staten, mag je gewoon die cannabis roken. Terwijl vroeger werden gewoon mensen daar gewoon in de gevangenis gegooid. En nu mag het gewoon, want ze weten iets. Maar die mensen hier zo, deze generatie, jongen. Maar het is de jonge generatie, die snapt het weer wel. Zij slaan natuurlijk ook weer door in hun doen en laten. Want zij doen het gewoon. Maar die oude generatie, en dan heb ik het over gewoon, als jij 25 bent, ben je al gewoon bijna oud, hè. Begrijp je? Je kan wel denken dat je jong bent en shit. Maar als jij 30 bent, 32, heb je al jouw manier van denken. Is niet meer van nu. Snap je? Begrijp je? Als jij denkt als jij 40 bent en je denkt van social media, Facebook is niks van mij. Vriend, jij snapt niet dat het nu anders is. Begrijp je? Jij bent gewoon net zo'n irritant persoon geworden. Gewoon net als die mensen die jij vroeger wou overtuigen om te geloven in hetgene waar jij in geloofde. Snap je dat? Jij bent nu die persoon geworden. Dus dat, ik zeg altijd van, weet je wat, voordat je andere mensen judge, kijk naar jezelf. Voordat je andere mensen judge, kijk naar je fucking zelf. Begrijp je? Dat zeggen ze toch in een bepaalde geloof van, sommige mensen zien wel, zeg maar, de splinter in iemand anders oog, maar de fucking balk in hun eigen bakken zien ze niet. Dat is niet mij gezegd, dat zeggen ze, of tenminste, balk, weet je wel, hetzelfde ding, maar dat is mijn vertaling. In ieder geval, het is vandaag de eerste dag van het nieuwe jaar. En we komen altijd in your face. Ciao.